Het was zomerdag. De doodstille straat lag te blakeren in de zon. Een man kwam de hoek om. Er speelde in de verte op de stoep een groep kinderen. Maar die groep betekende niet veel. Maakte, integendeel, dat de straat nog verlatener scheen. De zon had het rijk alleen. Zelfs zij, wier tweede natuur hen bestemde, hier op dit uur te wandelen. De student, de dame die niemand kent, de leraar met pensioen, waren van hun gewone doen afgeweken vandaag. Men miste hen vaag. Sterker, de werkman, die nog tot een uur of drie voor bomen in het middenpad de kuilen gegraven had, had zijn schop laten staan en was elders heen gegaan. Maar vreemder. Ja, inderdaad, veel vreemder dan dat de straat leeg was. Was het feit der volstrekte geluidloosheid. En dat de stap van de man die zojuist de hoek omkwam, de stilte liet als hij was. Ja, dat zijn gestrekte pas, naarmate hij verder liep, steeds dieper stilte schiep. Hij maakte op het trottoir het onheilspellende, maar onhoorbare gerucht van het hoog in de lucht verschoten vliegerbericht. In een wolkje ploft licht tot een blinkende ster uiteen. En langs heel de vuurlinie heen weet men, dit meldt het uur u. Nu gaat het beginnen. Nu verdwijnt de onzekerheid van de mij gegunde tijd. Nu is het voor alles te laat. De stilte die dan ontstaat, is een stilte niet slechts naar de vorm, een stilte voor de storm, maar een stilte van het soort waar dingen in worden gehoord die nog nimmer het oor vernam. Zo ook hier. Toen de man kwam en met zijn gestrekte pas voortliep, begon men het gas in de buizen onder het huis te horen. En het gesuis van water onder de straat. En in de elektrische draad naar radio en telefoon een vonkende zoemertoon. Als waren er bijen in de buurt. Er werd niet gegluurd. De stilte die niets verbrak, ging trillen en werd muziek. Het is een groot woord, paniek, maar het tekende stille schrik die op dit ogenblik de ledige straat beving. Ik kan geen postzegels verzamelen, ik kan geen vrouwenfoto's verzamelen, ik kan geen amourettes collectioneren en geen wijsheid. Ik kan niets meer. Ik kan niets meer. Waarom doof ik de lamp niet en ga ik niet te bed? Ik wil beproeven naakt te zijn, bloot. Wie weet wel, gevroren purper en bleekheid. Is zo niet het gans beginnende begin? Ik wil niets weten. Ik wil niet vragen waarom ik niet werd een postzegelcollectioneur. Ik zal beginnen mijn debacle te geven. Ik zal beginnen mijn failliet te geven. Ik zal mij geven een stuk gereten arme grond. Een vertrapte grond. Een heidegrond. Een bezette stad. Ik wil bloot zijn en beginnen. De chimpansee doet niet mee. Waarom doet de chimpansee niet mee? De chimpansee is ziek van de zee. Er gaat zoveel water in de zee. Meen de chimpansee. Slaap als een reus, slaap als een roos. Slaap als een reus van een roos. Reuzeke, rozeke, zoete koekstozeke.
Doe de deur dicht van de doos. Ik slaap. Als het orgel draait, 's avonds, sterft het organdie. In zijn oranje kleedje is de orang-oetang zeer net. Waarom gaat de dromedaris nu niet om? Danst de dromedaris niet op het orgel van de dijk? Want alle dieren zijn getemd en de zee is ook getemd. Positief, negatief, positief is negatief. Negatief is toch niet positief? Hoger slaat op de maat van de Italiaanse maat mee de zee. Steeds iets witter, zoals eiler steeds en blanker, drijft een klanker bovenuit en bovenop. Witte, broze meel. Jammer dat de dromedaris daar niet is. Van alle heren danst die best one step. Organdie, crêpe, marocaine, tijde nègre, feuille morte, brune, marron. Oker, grijs en roze staan de ezel als een droom. Lieve meneer Boudewijn. En hij knikt, knikt, knikt. Een oud man in de straat, zijn klein verhaal aan de oude vrouw. Het is niets. Het klinkt als een ijl treurspel. Zijn stem is wit. Ze gelijkt een mes dat zo lang werd aangewet tot het staal dun werd. Gelijk een voorwerp buiten hem hangt deze stem boven de lange zwarte jas. De oude, magere man in zijn zwarte jas. Gelijkt een zwarte plant. Ziet ge, dit snokt de angst door uw mond. Het eerste smaken van de narcose. Zo ook gaat de geliefde Mitri Karamazov dood. Ons op de schouders valt nu laat en schuin de schaduw des Ivan. Om het lijden dankbaar worden. En schijnbaar blijde het scherpe vechten van spin en bij verbeiden. Soms reeds is schoon mijn hand gesloten, alsof er geen verlangen over mijn vingers lag. Het is een verre weg naar de passieloze berg van het blote schouwen. Logos. Tao. Ik zag Sicilia komen op een zomernacht. Twee oren om te horen, twee ogen om te zien. Twee handen om te grijpen en verre vingers. Tien. Ik zag Sicilia komen op een zomernacht. Aan haar rechterhand is Hansje, aan haar linkerhand is Grietje. Hansje heeft een rozenkrantje. Grietje een vergeet-mij-nietje. De menseneter heeft ze niet gegeten. Ik heb ze niet vergeten. Ei, ei, ik en jij, de ezel speelt van mij voor Hansje en voor Grietje. Hansje met zijn rozenkransje, Grietje met haar vergeet mij niet. Grietje zijn langs de sterren gegaan. Venus is van koper. De anderen zijn goedkoper, de anderen zijn van blik. En van safraan is Janneke Maan. Twee oren om te horen, twee ogen om te zien. Twee handen in het lege. En verre vingers. 10.
10,